Preventie werkt, juist in de psychiatrie. Mentale gezondheid is een wezenlijk onderdeel van onze volksgezondheid. En psychische ziektes beginnen al op jonge leeftijd, gemiddeld zelfs rond het 18e levensjaar. Het vroeg opsporen van psychiatrische ziekten, dat is belangrijk, omdat juist in die fase zoveel te winnen is. Als we daarin met zorgprofessionals, samen met scholen, met werkgevers, kunnen zorgen dat we ziektes goed behandelen, maar ook dat mensen hun school afmaken en kunnen komen tot betaald werk, dan kunnen we voorkomen dat mensen de rest van hun leven psychiatrisch patiënt blijven. Dat is natuurlijk heel belangrijk voor mensen met psychiatrische ziektes zelf. Maar ook voor de maatschappij als geheel is dat belangrijk. Omdat de kosten die de maatschappij moet maken door ziekte tot het 45e levensjaar vooral bepaald worden door psychiatrische ziektes. Dus investeren in preventie van psychiatrische problemen, dat loont en betaalt zich terug.